Nou, heb ik alles of niets? Ja, ik ben nog even mijn klokjes aan het poetsen. En ik ben er bijna klaar voor. Ik ben vorig jaar ook hier geweest in Westendorf. En dit is echt een sfeertje om te zoenen. Dus ik was blij, we zijn net aangekomen met het vliegtuig. Vertraging. Het spiegeltje van Annie Schilder was ook kapot gegaan onderweg. Dus we zaten bij Jan en Annie in de taxi. Het was erg gezellig. We hebben echt heel veel schrik gehad. Ze gaan ook nog naar Zuid-Afrika. Weet ik veel wat. Die hebben het ook druk, jongens, die twee. Nou, in ieder geval, Westendorf is... voor degene die hier nog nooit geweest is... moet je 1 keer in je leven meemaken. Overdag skiën. Hè? En dan op een gegeven moment kom je, zal ik maar zeggen... 's'avonds om 4:00 of zo, of 5, weet ik veel wat. Ik ski natuurlijk niet. Dus dan 's'avonds in het dorp. En dan na die feesttent. En het kostte nog moeite gespaard hoor. Want Peter Koelenwijn, nou, ja, ik weet niet wie er allemaal niet zijn. Wie er helemaal Hollands, Peter Beets, Piater, eindeloos. Mulder en Mulder. Nou goed, ik ben dus, zal ik maar zeggen, net gearriveerd. Ik heb heel zo meegenomen. Want als je het doet, dan moet je het ook goed doen. Dus iedereen krijgt bij weer een vlaggetje, kaarten, stickers. Ik heb een afspraak met de stagiaire van TV Oranje. Die mag helemaal bestikkeren, van boven tot onder. Want die kon Ronnie Ruijsdal niet. Ik zeg, nou, ik zal zorgen dat jij de rest van je leven Ronnie Ruijsdal nooit meer vergeet. Dus er staat er achter de camera, hoor, te smiespelen. Nou, dit heb ik dan nieuw in de show, zal ik maar zeggen. Dan vraag ik iemand om mee te doen. En dan zeg ik uiteindelijk, kijk, heb ik niks voor haar? Ja. Dan zeg ik, ja, dit is nog van mijn ex geweest. Weet je wel, nou, hier vooruit krijg je die ook nog. Nou, dus die zit er ook in. Nou, ik ben bijna klaar. Ik weet niet of jullie meegaan, maar ik zou zeggen... hou het anders in de gaten, want Westendorf is the place to be in... meestal is het in maart. Ronnie Ruijsdal... was gezegd. Ik heb ook nog een nieuw album ook, deze. Oud en nieuw. Maar dat weten jullie allemaal wel. Er is eindeloos veel reclame voor gemaakt ook. Ik ben bijna platina.